Mensen van het goede leven. Ja. Ja, dat is wel te hopen, hè? Nou, ik zou zeggen goed voor elkaar. Goed voor elkaar. Ja, dat zal best. Ja, dan krijg je, als ze een bepaalde leeftijd hast, dan mag ze dat bist du een film? mag ze daarvan genieten. Wat is dit? Kent je het programma? Alleen? Onderweg? Onderweg, Ja, wat onderweg, grappig. Ja, Ah. ja. Hé, maar waarom heb je deze plek uitgekozen? Want dan, ik denk bij mezelf, van dan kan ze ook ergens mooi in het groen gaan staan. Ja. Dat zal ik voor dich snel vertellen. Nou mevrouw. En we mochten even niet toezien, want ons huis werd verkocht. Er zijn bezichtigingen vanmiddag en morgenmiddag, dus we moesten verkassen. Ah. En de camper moest zeker verkassen dus. We doen het gedaan, van Sjaasberg zit voorzien neer. Dat is toch een goed idee, of niet dan? En de kind niet, Hallo. dus de kind Goeie reis. niet al te ver gewoon, want dat kan ze niet meer betalen. Dat is de diesel te duur. Ja, dat speelt ook nog met, hè? Ja. Nou, maar even serieus, daar kijken ze nou wel een beetje tegenop om verre reizen te gaan maken met de... Ja, ja, schat wat zeker Met de is. dieselprijzen. Ja, ja. Hé, maar je ziet dus van Schaasberg, Ja. hoes verkocht, Nee, nog niet. nog niet, maar het staat te koop. Ja, Ja. maar dat is zo weg, dat gaat zo vlot. Dat is zo gepiept. En waar gaat je naartoe? Ja, dan kun je voor verre reizen maken. Frankrijk? Frankrijk kun je voor... Oh, dus dit is het hoes eigenlijk dadelijk? Ja, eigenlijk wel. Nee, Ja. dat mag in Tussen Europa ons. niet. Ja, er In moest- Europa mocht het Er moest nog een adres hebben, hè? Ja. Ja, dus er moest een woning hebben, er moest een woonzet hebben. Of ze nu in Nederland is, of in Frankrijk, of in België, of in Duitsland, er moest een woonzet hebben. In Duitsland kent ze nog op een camping wonen, maar ja, hier maakt ze niks. Dit is een land waar, het is bijna Rusland vind ik trouwens. Maakt ze rustig goed zeggen. Maar ja, vergeet naar Frankrijk, daar is het nog groot en wijd, van een uitzicht. En daar zit je al dukker geweest, Frankrijk? Ja, dat gaat voor eigenlijk wel Een paar vaker dagen op geleden zijn we vakantie. vannacht daar weer. Een paar dagen geleden. Ja. We worden naar een huiskind kijken. Een klein huisje voor ons, ja. Ja. Maar het Ja. is nog niks geworden. Nee, maar We zijn nog aan het onderhandelen. Met onder elkaar? Of, Nee. Nee, Met de veel niet. eigenaar, hè. Met de eigenaar. met één been in de kist en met het andere zit voor binnen in de nieuwe woning. Ja. Het zal vast Ja. goed komen. maar wat? Nee, maar ik vind dat eigenlijk super cool dat je Dat nog vind je veel ook. dat je nog dan zoiets hebt zo van we gaan nog een nee-avontuur aan. Ja. Nou, overhand, eigenlijk hebben we voor dat huis vroeger gekocht. Voor de oude dag. Ja, als wie heet het, pensioen, Belegging. de aanvulling voor het pensioen. Ja. Ik bedoel, het hoes Hoe mag je veel nou we te koop, inwonen, Om ja. te koop zetten. We voegen er niks aan en dat ganse huis niet. maar je hebt het als investering. Ja. Ja. Maar dan denk ik bij mezelf van, dat is dan toch een goede investering? Ja, Dat dat is zag ik. wel een Ja, goede dat, investering. Goed, De niet beste beter. tijd om te verkopen, dat is inderdaad Ja. nu. Nou, en sterker nog, in dat plannetje wat je hebt, hoef je niet direct, of god je niet direct iets terugkopen. Dus en die, En Johan, we moeten het ja, ook, maar we niet, moeten wonen. maar niet hey. Nee, Die kost nee, in een nee. klein huisje in Nee, we zijn Frankrijk. die klor. En Nee, dat is we in zijn Frankrijk, klor met Nederland, echt totaal. want dan betaalt ze weer de hoofdprijs natuurlijk. Ja. Maar precies. in Frankrijk ziet je nog een beetje aan te onderhandelen dan, maar in welk deel van Frankrijk is dat? Het is in het midden van Frankrijk, als Clermont-Ferrand het zegt. Ja, Het is echt het midden van Frankrijk, zeg maar. In de Auvergne. In de Auvergne zijn we kijken. Maar ja, of dit gaat werd, weten we niet. En ik begon me wel ongerust te maken, dus we zijn nog bij de gemeente geweest om te vragen wat we moesten doen als het huis sneller verkocht wordt, als dat 4 een huis houden. Of dat voor ergens kost te wonen, want ja, dan hebben die gezegd, dan kan ze 3 maanden bij hun een postadres krijgen. En dan gaan ze zo lang op een camping wonen. Ik zei, dan ligt het me een beter idee dat we meteen naar Frankrijk kunt. Want een huis hebben we, er zitten wielen onder. Dan kunnen we ook meteen nog kijken voor een huis. Maar Frankrijk is groot, dus vind het ze dat schit gevonden hebben. maar is dat dan een plekje echt in the middle of nowhere? Of zit er nog wel wat bewoning in de buurt? Er zit een klein beetje bewoning, maar het is meer de middle of nowhere dan de bewoonde wereld. Ja. En hoe is het met
beheersing van de Franse taal? En die is minder, moet ik zeggen. Ik kan de lui nog precies vertellen wat ik denk. Oh ja? En als ik dan luister wat ze zeggen, ai, dan worden er 2 woord bij, dan moet ik in de envelop gooien. En ik kan ze flink goed zoeken. Oh ja? En ze verstaan me gewoon nog. Nee, maar dat komt goed. Het is voor jullie nu weer een taal leren. Want nu moesten ze echt gewoon, dan moesten ze nu de taal goed gewoon begrepen uit. Eigenlijk willen we vroeger naar Spanje trekken. Ja. Maar En toen dat- hebben we ooit Spaans geleerd. Ja. En we gaan van dit naar Spanje. Want we vingen het te ver om even terug te komen naar de kinderen. Dan is Midden-Frankrijk wat beter te behappen eigenlijk. Ja. Ja, dat is bis in Assewels. Oh, Kom zitten bij ons gezellig. goedemiddag. Hallo. Nee, Assewels kent ze met een gewone auto in Ingedaag. Ingedaag 12 kent uur ze een het beetje pauzeren. Bis ze weer in Nederland. Oké. Dus dat gaat. En dit is de buurvrouw of ziet je Het meer is van de elkaar? dochter van de Ja. buurvrouw. De dochter van de buurvrouw. Oh, dat waren de mensen die net Ja. vertrokken. Ja, ja. Oké. Ja, die kregen angst voor zich zogen. Die kost het programma. Dat is een grapje. Maar je koos elkaar nog niet? Voordat Ja, je... ja. Wauw, joh. Ja? zeker. Nee, we hebben gezegd, we moeten het huis uit. We moeten weg. De banken daar kump weer met veel bezichtigingen en we moeten weg en de camper moet weg. Dat Maar is... dat geldt voor die mensen ook dan. Die moesten Nee, ook... en toen die zachten hoeven ze, niet. oh gezellig, dat kunnen we elkaar treffen. Ah, wat leuk. Ja, Ja. Ja, ja die komen van Wessem. ja. Ah, Weer komen uit Wessem, ja. lekker aan het water. Ja, dat is ook zo. Dan kunnen ze ook heel leuk kamperen aan het Ja, water. Ja, zeker. nu niet meer. Want dat hebben ze zelf Nee, dat is genomen. alles verkocht. Allemaal Toren. vreselijke Toren voor een dure toren. En huisjes. Tour. Toer. Toer. Ja. Toer is En alles het duur. water. We hebben ze alles afgesloten hoor. Ja, daar kent ze niks meer. Dat is Maar in jammer. Wessem wel. Wessem moet je op de camping aan het water staan. Ja, dat is waar, die hebben nog een Dat wel, camping ja. hoor. Ja, ja. En daar stond je dan ook wel eens op de... Ja, In Wessem op de camping? Wessem nee, niet man, nee, eigenlijk, nee. maar wel in Torren. In Torren, gaan we wel eens aan het water. Daar hebben we elkaar leren kennen. In Torren, aan het water. Oké. Ja. En ben je nou met papa Met en die mama mee? palmman, ja. Mama en pap. Dan Ja. sloop je met z'n drieën in het campertje? Ja, Nou ja, campertje. Wil ik toch niet net dit zeggen? Keurig. Ja, joh. Nee, ik bedoel, is toch het groter. Maar wat leuk dat ze nog met papa en mam erop uit is. ja zeker. Dat is lekker goedkoop hoor. Ja, Heel verstandig. We willen hem zeker. Heel verstandig. Maar je hebt elkaar dus in Tour op de camping leren kennen. Leren kennen. Ja. En wie gaat dat dan? Dan stiert ze ook nevenijn bijvoorbeeld. Ja. Nou, Nou ze ja, komen- eigenlijk wandelen en zo Ze gaat komen allemaal, langs ja. met de scooter. Met de Oh ja, scooters komen ze met de langs. scooters langs, ja. Ja. Ja, Ja. ja dat is eigenlijk 2 kilometer van Wessem, hoe die hier woont, waar? Torren. Ja. Ja, voor ons is het geen verder van Charlesberg. En dan begint ze een beetje tegen elkaar te kwatsen hoor. Ja, zo gaat dat op een camping, hè? En dan hebben ze zich Broodje geladen. maken, ja. En dan zo van, kun je straks een drankje Ja, doen of zo? precies. Ja, nee. Ja. Heel leuk. Het moet klikken en dan is het goed. Ja. Ja, Dan had ze vrienden over voor het leven. We hebben er uw verhaal zich op de wereld. Ja. Fransen, Spanjaarden. Overal een beetje. Ja, en wie had je dan contact? Gaat dat via Met de app. hè. WhatsApp. WhatsAppen of eens een keer FaceTimen of zo? Of, Ja, ja. Ja, we hebben ja, Spanjaarden, Fransen. Wat. Wanneer zit je ermee begonnen? Met dat zwerven, met dat reizen? In 1983. Toen waren we nog erg jong. Ja. Had je toen, maar toen had je nog geen campertje? Of wel? Had je toen ook al een camper? Ja. Ja. Toen waren we de enige in Zeeland Ja. op de Brouwersdam. Hè? Ja. En als ze toen in de camper tegenkwam, ja, dan zwaaien ze wel enorm. Maar dat zocht ze eigenlijk niet. Dat was vrij uitzonderlijk toen. Wat, Zeer uitzonderlijk, ja. Had je toen zo'n Volkswagen busje? Nee? Nee, De Amerikaan over toen. een Amerikaan met een hele oude lelijk Mercedes. Ja. Hannemakje erom. Ja. De camper was bijna nieuw, maar de auto dat was ook pas 5 jaar oud. Als we in Zeeland aankomen, dan moesten ze zo uitstappen, want er worden gebocheld. Waar van de auto? Kent ze niet? Die Van de hadden busken. maar Mercedesjes, die Die bollen, die oude. kleintjes. Ja, Ja, nou, slechte dit- steul. dit is zo Nee, ben ik drongen. daar in zo
moet zo kriegen. Want die houden zo'n kapgevuren en dan moeten ze zo kijken. Maar echt, wanneer ik daar uitstap, dan moet ik een paar oefeningen doen. Dat ik, Dat was nog pionieren. ja. Ja, dan is dit van alle gemakken voorzien, denk ik, of niet? Ja, je zit, Ja. ja, maar dat zou toen ook al alles in, man. Ja, toen ook. Want we hebben hem uver gekocht van ja, een man die gepensioneerd wordt, die wil gezellig met zijn vrouw op boot gaan. Ja. En houdt zich tijd opbouwen, laat de uver komen uit Canada. En dan is die vrouw een weekend met geweest. En toen zag ze, nee man, daar ga ik niet met Nee. het scheuner ding. Want de ijskast zit nog in de plastic. We Die hebben wordt alles nog uit niet plastic gebruikt. betaald. Heb je hem toen ook voor een zak Brieske even kunnen nemen? Nou, zo zacht wordt het precies niet. Nee. Nee. De band worden harder. Ja, ja. Nou, we hebben er wel, ja, dit is onze tweede, maar we hebben jaren wel, met de Ah, ja. kinger, met de kinger en de schoenzoon en de honden en de Prachtige vogel type. en Is dit alles. pas de Met. tweede Ja, camper? Dit is onze tweede Oh, dan keer. ziet het gezunig op de Ja, spulletjes. absoluut. Nou ja, deze is nu wel langzaam, begint aan vervanging toe te raken. Is nu denk ik net zo oud wie 4.